Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Sem Jansen, singer-songwriter. Sem Jansen, mijn bijzonder verhaal. Phil Gates met zijn band en Amonia Caramel, ik mijn band. Noardewyn live, Noardewyn live, Noardewyn live, mijn Willem de Vries. Sometimes the winds of change are blowing. Sometimes a new song will rise. Sometimes things will change, but I've always stayed the same in your eyes. Maybe I project too much on Robin. She's every psychiatrist's wet dream. I was thinking let it go forever so now, but he hasn't even seen the best of me. Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away? Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away from me? Sometimes you should turn like a sunflower. Sometimes your petals fly in the wind. Sometimes you're the reason that I'm floating, but all the same, the ship that sinks. Maybe I project too much on Robin. She's every psychiatrist's wet dream. I was thinking let it go forever so now, but he hasn't even seen the best of me. Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away from? Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away from? I was thinking let it go forever so now, but he hasn't even seen the best of me. Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away from? Whoa, Robin, Robin, fly away. So whoa, Robin, won't you stay away from me? Ja, wat een heerlijk begin. Amonia Caramel. De dames zullen straks het verhaal nog wel even vertellen. Ze hebben een single uit, maar ik even bij zitten. Ze komen hier uit Ljouwdwaar. Joert bij de band. Ze binnen al eens een keer west als duo. Zit ik er maar even bij. Ja, geweldig. Daar ben ik altijd wel blij van. En van de popfestjes van Amonia Caramel gaan we nou terug naar de blues van Phil Gates. Here we go.
play this guitar, and I'm not accepting of the way things are. And when I'm tapping out a melody line, I'm still mapping out the corners of my mind. I'm strung out on playing for you. It's all I ever wanted to do, and I'm addicted to the blues. Stay on the one, fellas. Well, now I'm addicted. Oh, I'm addicted. Well, yes, I'm addicted. Oh, I'm addicted. Well, now I'm addicted. I'm addicted. Well, I'm addicted to the blues. Wat een muzikant. Phil Gates. Van origine dus Chicago. En via Zwitserland. En waarom nee, L.A. bluesmuzikanten. Ah, I like it. Ik vind singer-songwriters echt te gek. Zeker de gast die ik hier ga. Van origine komt hij uit Engeland. Hij hoort in Angola wennen. Zelfs in Grains had er nog wennen. Jeremy Johnson. Van de week ging ik trouwens met hem nog om tafel. Om een uur lang met hem te praten. Van een ien op ien per teer. Maar ik maak nou echt wel even een uur in het Engels. Alhoewel, jij hebt ooit in Groningen gewoond, hè? Ja, ik heb gewoond in Groningen. Versta jij Nederlands? Een beetje. Ja, ik spreek een beetje, maar niet heel. Nou, we try English and Dutch and something like... A bit of both would be great. Yeah, if you can just do like an English sentence with the odd Dutch word, that might be okay. But it's lovely to be back, Willem. Thank you for having me on. Always welcome. And this week we're going to talk for an hour about your music and your life till now. Why did you go to Groningen? I went to basically when I was in my 20s. I worked as a geoscientist, so I was working on some of the energy stuff in the northern Netherlands, slightly controversially maybe. But yeah, that's what took me there. I took a contract and realised that path wasn't necessarily for me. But the great thing about Groningen was that it gave me this enormous love and welcome into music. So I played a lot of the open mic sessions in Groningen and got to know a lot of musicians in the city, and that's really what kind of inspired me to go into music full time. So yeah, sort of left one career path behind, and it created the seeds for the new career path, I guess. Yeah. Nice story. Van mijn werk, zit er maar even bij, kwam hij in Greenstelon en die had er gewoon een baan, zeg maar. Maar goed, toen begon het muzikale verhaal ook een beetje. En met name open podia in Greenstelon had hem de kans, jong, om misschien die muziek in ieder geval te ontwikkelen en om ervaring op te doen bij het optreden. Hij is als eerder te gast geweest. Year after year, a lot of things happened the last years. Of course, with the corona, still you released a new album. Is that a corona album or? Yes, basically. Yeah. Into the after. Into the after, exactly. It was. I think the nice thing about COVID, if I have to think of one nice thing about COVID, I think sometimes it has a positive side, isn't it? For sure, yeah. And what it did was it gave me lots of time to immerse myself in production, in writing, in the digital side of the music industry, and that's kind of been invaluable. And since COVID has thankfully sort of seemed to acquiesce, it's led to this great live career. So I'm busy all the time at the moment with shows, and I think it's because I did so much online and so much production and wrote songs and produced them during COVID. So it is very much a COVID album, but I'm very pleased to say I do have a new album coming out this year. So finally. You're writing? I've written. I'm in the process of demoing and
producing the songs. So one of the songs I sang today was one song from that new album. So What's the story about Into the After? Where is it all about? I think Into the After, what it was a collection of songs that, I put so much effort into my first studio album called Insecuriosity, and I remember coming on your show years ago and playing some songs from that album, that there was this kind of part of me which had to get over that first big project in music, which was Insecuriosity. And so Into the After became this sort of like wandering effort of musical creation, which didn't really have any particular thing that was kind of tying it all together. And it felt like I was walking into the after of my music career. And so it sort of felt like that was the sort of point of it. It didn't really have a point, and that became the point. So I was a bit lost, maybe. Maybe that's the... Philosophic. Sure, yeah. I mean, that's the thing. I mean, anybody who listens to my music will know that it's a lot of philosophy in there, for good or for bad. We like your music very much. Hey, wait, I saw some footage on social media of you. You're playing high up in the mountains, isn't it? Yes. You don't see them here in Holland. No, that's why I have the two extremes. I come to the Netherlands and I go to the mountains. I have for years. When I first started playing music, I decided that I was going to go and do music in places I love, and I love being by the sea. So in the summers, I tend to do a lot of surfing and play by the sea, and I love being in the mountains. And so I have this history of playing in the French Alps in particular. I've got lots of contacts there. So every year I do a little tour. I go out, I do some skiing and play some music. And yeah, it's a good life. I can't complain. It looks great. Oh, fijn. Dat is wel aardig dan. Want ik zei bij hem op een social media kanaal. En dan al die foto's dat hij echt heel heug in de bergen van een mannetje of 30, 40, 50 stiert te spelen. Dit is echt een man van de wereld dus. Van het vlakke, Frieske en Grazerloon, om het zo maar zo te drukken. Komt hij dus echt high up in de mountains. En nou ja, Simmers zorgt hij ervoor dat hij optredens krijgt bij de zee. Dan kan ik nog een beetje surfen. What a good life, man. It's not bad. It's not bad. No, I have no complaints. It's wonderful. It's great to see something I love. Van de week praat ik met hem in een European Peter, dus dan geven we volle jipper nog. Draai ik nog muziek van hem. Hij zit je nou live in de studio. Dit is hem live in Noardewyn. Sem Jansen. Wish I'd known in that cause I was young and foolish. Now I'm living for the truth, getting fooled myself. Yeah, it's karma calling. It'll catch you up someday. Yeah, it's karma calling. Got some heavy bills to pay, heavy bills to pay. Hey. Rolling by since I cried, days are long and lonely. Looking for a sign, retribution paid. And if my eyes seen the light, Lord has always showed me. The good ones always leave, bad ones always stay. Yeah, it's karma calling. It'll catch you up someday. Yeah, it's karma calling. Got some heavy bills to pay. Heavy bills to pay. No, heavy bills to pay. Hey, heavy bills to pay. Heavy bills. What you know, look at what you know. Oh, help me heal and grow. Help me heal and grow. Oh, you reap just what you sow.
reap just what you sow. Oh, you don't know till you know. Don't know till you know. I wish I'd known the pain I caused when I was long and lonely. Yeah, looking for a sign of retribution pay. Yeah, it's karma calling. Caught me up someday. Yeah, it's karma calling. I had some heavy bills to pay. Yeah, it's karma calling. Catch you up someday. Yeah, it's karma calling. Heavy bills to pay. Hey, heavy bills to pay. Heavy bills to pay. Heavy bills to pay. Heavy bills, heavy bills, heavy bills to pay. First met Frank, he was sat at a bar with a mop of hair hiding his face. Nursing a half a tap-drawn ale, he said, "What brings you to this place?" Said, "Life got me down, so I made a fresh start, and I've been on the road for a while." Turned his eyes to mine and looked deep in my heart, welcomed me in with a smile. He said, "Don't be afraid if you've not found your way, since the road has led you here. Put up a stool and we'll toast this day with a beer." Threw down my bag and I stayed for a while, and I took a job at the bar. Served Frankie's ale, and on Tuesday nights we'd sing and play our guitars. Next they drew in, the stage we shared, singing Don McLean and Billy Joel. To Frank it was clear, since I came, that my half of a glass should be whole. He said, "I know that you know the path you should walk. It's paved with chorus and verse. Since you're here, let's have a beer first." Frank sang, he sang from his heart and his soul, musical man till the end. However far in this life I will go, I'll be proud, but I could call him a friend. So left that place when the snow had thawed, and into the world I did go. Now I sing my songs in a life I adore, and Frank attends every show. So I raise my glass to that musical man without whom I may not be here. A smile and a laugh and a wink and a joke, a couple of glasses of beer. Frank sang, he sang from his heart and his soul, musical man till the end. However far in this life I will go, I'll be proud. I could call him a friend. Ja, Piekenvel, mooie versjes. Maar dat jaren we graag in Noardewyn live. Dat jet ik voor de band, mag ik er even bij zitten. Want de laatste keer waren ze hier weer een duo, Amonia Caramel. Ze maakten mooie versjes. En aan het begin van het programma hebben we even een live nummer van hun Sjoen en Jet. Ze blijven nog even, ze kunnen nog meer spelen. Dat is Cat, dat is Moonloops. En stel even de band voor. Alright,
Werner Lennis op basgitaar. Welkom. Hoi. De enige diepvries in dit hele gezelschap. Ian Wijmen op de drums. Yay! En Bo op de ene gitaar. En Alicia op de andere gitaar. Yay! Ik wou echt heel graag dat hier heel veel publiek was nu. Om heel veel voor ze te klappen. Maar... We plakken er gewoon het publiek bij. dat is een goed idee. Ja, dat zou ik zeker doen. Gewoon een soort stadion, een soort Ziggo Dome. Ja, dat is wat ze verdienen. Ja. Eerlijk. Wanneer gaan jullie naar de Ziggo Dome eigenlijk? Wat is de planning? Nog een paar maanden nodig, maar you know, Gaat goed komen. deze herfst. Kerstcadeautje. Vorige keer waren jullie met z'n tweeën, nu met band. Hoe zijn jullie aan deze band gekomen? En is dit een vaste samenstelling of ondersteunen ze jullie nu en dan? Nou, zal ik deze aanpakken? Ja, oké. Mine. Nou, dit is wel onze vaste band. En met Werner en Ian hebben we wat vaker gespeeld. En sterker nog, die spelen ook op onze plaat. Dus daar, die zaten er al een tijdje bij. En toen hebben we Bo en Alicia gevonden. En toen dachten we, wat een leuk duo op gitaar. Die moeten we er ook bij hebben. Dus nu zijn we één grote familie. En maken jullie mooie liedjes. Laatste single is net uit. Write Me Down. Wat is het verhaal van dat nummer, van de single? Write Me Down is sowieso een beetje een gek nummer. Het gaat heel erg. Het is lastig om te zeggen waar het per se over gaat. Oké. Het gaat over dat sommige dingen wat moeilijk te vangen zijn en met name wij. Het gaat eigenlijk sowieso, al onze liedjes gaan over ervaringen die wij hebben gehad. Weet je, we noemen het vroeger altijd dagboekmuziek, dagboekpop. Heel erg dat we het opschrijven in ons dagboek en daar dan weer liedjes over schrijven. En dit is gewoon een verhaal van iemand die gewoon heel erg een definitie aan je probeert te geven. Maar eigenlijk zeggen wij, ja, doe je best. Maar wij hoeven niet de hele tijd jouw approval te hebben. En daar gaat het liedje eigenlijk over. Verpakt in heel vrolijke tunes. Jullie hebben in Vera gestaan. Hoe was dat? Want ik bedoel, over poptempels gesproken. Je hebt Paradiso, je hebt Vera, nog een paar van dat soort namen in Nederland. Hoe was het om daar te spelen? Oh, echt de leukste avond tot nu toe, denk ik. Ja, het was... maar kunnen we vasthouden of niet? Ja. Het was ongemakkelijk. Het was echt superleuk. We deden support voor Ciao Lucifer. Samen met 3 andere support acts. Nou ja, met Times Honey en Ja. Moet je me zo doen? Kijk. Zo. Ja. Oké, Oké, is goed. Yes, ik mag ook. Ja, dit is wel fijn. Dit is handiger. Dit is veel fijner. Zo. Ja, nee, er waren een aantal support acts bij Ciao Lucifer en wij waren er 1 van. En het was heel gezellig. Het was echt een super leuke avond. Ja. Het is echt heel tof. Ja, het was echt heel erg leuk. Ja, het was en echt, het ging ook heel erg goed. En Ja. ze hadden een heel leuk concept van 10 support acts per avond. En ze deden 10 clubtours. Dus je had 100 support acts voor een hele tour. En dan hadden ze een podiumopstelling in de zaal gemaakt. En dan moest het publiek ook eens heen en weer kijken. Nou, het was heel cool. Ja, het was een mini showcase. Vertel nog even het verhaal van jullie naam, van de bandnaam. Hoe zijn jullie aan Amonia Caramel gekomen? Ik zat voor de uitzending, ik denk, wat was het ook? Ik ben het vergeten. Vertel nog één keer het verhaal. Nog 1 keer? Ja. Ja, dat is wel echt. Nu heb je huiswerk niet gedaan. Dat is echt zonde. Zonde, Willem. Jezus. Staat Voldoende. Ja, echt hoor. Ik zou eigenlijk wel heel graag jou willen vragen om wat te verzinnen. Maar nee, laten we het gewoon vertellen. Ja, oké. Staat hier een flesje cola of zo? Staat hier een flesje cola of zo? Ah, dat is jammer. Ja. Nou, tot zover ons idee. Ja. Oké. Anyway. Daar is het wel mee begonnen. Niet met een flesje cola, maar met een flesje goedkoop Desperados bier. En we zijn naar een oefenruimte gegaan. We spelen al sinds 2018. Schrijven we al samen. En we hadden al heel snel het idee van... hier willen we gewoon heel veel liedjes maken. Maar wie zijn wij? En toen gingen we wat drinken. En toen gingen we in een repetitieruimte nog meer drinken. En toen hadden we eigenlijk helemaal niet zoveel ideeën van wat we eigenlijk aan het doen waren. En toen zagen we op de ingrediëntenlijst... Amonia Caramel! Precies, als ingrediënt. En toen was het zo... Wow, dit spreekt tot onze verbeelding. En toen hebben we het gewoon geadopteerd. Maar het is eigenlijk gif. Maar dat heb ik niet gezegd. Nee. Maar wel goed. Ja. Voor de juiste persoon. Single is net uit, Write Me Down, maar er komt een nieuwe single aan. Ja. Vertel. Hollywood. Dear Hollywood! Ja. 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 Hij is heel leuk. Het is een protestnummer. Oké. Tegen... En we spelen hem ook. Ja. Tegen wat? De hedendaagse moderne filmindustrie in Hollywood, waarin verwachtingen worden gesteld waarvan wij denken, dat klopt niet. Je wordt niet verliefd binnen 10 minuten op de liefde van je leven en dat je dan happily ever after met elkaar kan verder leven. Dat duurt wat langer. Sarah heeft hier ook iets over te zeggen, volgens mij. Oh, ik heb hier zoveel over te zeggen. Dat hebben we ook allemaal in het liedje gestopt. Ja, gewoon ja, precies. Het is gewoon een protest. Het is gewoon niet handig. Daar schep je gewoon een heel ongelukkige samenleving mee. Dankjewel. Dit is het. Live in Noardewyn. Amonia Caramel!
intuition like you do. Oh, your words just bad. Guess I'll just pretend to know you. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down. Wow. I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down right now. Dear Hollywood, how come that it's so easy to find love in all your movies? Can't seem to find it in every book and every word, in every song that I heard. And I think that it's absurd that I'm supposed to have found the one by now. Dear Hollywood, how come that it's so easy to lock eyes with someone just across the room? But when I try to catch your eyes, there's another screen that tells me to find the one that makes me feel alive. A bed of roses and two glasses filled with wine. The curtain closes, and I think that I'll be fine on my own. Dear Hollywood, who are you to decide who's Mrs. Wrong and Mr. Right? If I need either of them by my side, it's when I look around the room they all seem to hide. And I can't find someone who likes the way I brush my hair and throw away my empty cups after me. That's the coffee shop. Dear Hollywood, please shut up. Dear Hollywood, how come you're not returning any letters that I sent with love to you? 'Cause I have written them by hand, and I don't think you understand how much it would have meant for me to have heard from you. Dear Hollywood, who are you to decide who's Mrs. Wrong and Mr. Right? If I need either of them by my side, it's when I look around the room they all seem to hide. And I can't find someone who likes the way I brush my hair and throw away my empty cups after me. That's at the coffee shop. Dear Hollywood, please shut up. It could be your boyfriend, it could be your girlfriend. Get yourself a house and a cat or a dog. Maybe take a long walk before you turn back to the screen, to the movies that you've seen over and over and over and over and over and over and over again. Did you find your love in the end? Did you find your happy end? Dear Hollywood, who are you to decide who's Mrs. Wrong and Mr. Right? If I need either of them by my side, it's when I look around the room they all seem to hide. And I can't find someone who likes the way I brush my hair and throw away my empty cups after me. That's at the coffee shop. Dear Hollywood, please shut up. Dear Hollywood, please shut up. Dear Hollywood, please shut up. Shut up! Two ladies en de band. Amonia Caramel. Schreeuw ze op, want deze dames, mijn band, nou, die kunnen wel eens een eind komen. Mooie vestjes in ieder geval. En in kort komt hun nieuwe single uit. En we horen ze zeker in de gaten. Zo, dit meisje vindt het vaak mij.
Is net een prachtige hoen. En die hoen die hebt bij Sem Jansen. Daar herinner ik nog even hinnen. Die gaat voor u spelen. Sam, welkom. Is er even, hoe heet hij? Hij heet Admiraal. Oké. Ja, En hoe oud is hij? 8. Is dat hij of is hij trouwens? Een hij. En hij. Ja. En als puppy al bij je of niet? Ja, met 8 weken of 9 weken mee naar het eerste concert. Dus hij weet niet beter. Ja, maar dan ging je ook liggen zo net. Nou, ik denk, al komt hij hier bijna elke week. Maar je bent het dus gewend. Hij is het gewend. Dus. Hij is het gewend. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, zeker. Singer-songwriter. Hoe lang speel jij al? Vanaf mijn 7e gitaar. En eigenlijk best wel snel ook zingen erbij. Ik speel nu 12 of 13 jaar in de Live de Leeuw band. Dus ja, al best een tijd. Ja. Maar nu echt een solo op pad dus. Klopt, ja, wel met de muzikanten van de Live de Leeuw band ook. Maar met een solo project, ja. Met een bijzonder verhaal. Want het is een soort. Ja, mag ik het zeggen? Wat wordt het nou? Een soort, is het een concert of is het een theatershow eigenlijk? Hoe kijk je er zelf naar? Ik denk dat ik het als een muziektheatervoorstelling zou zien. Want het is heel veel muziek, maar er zitten zeker ook verhalen bij en veel videobeelden. Dus het is iets uitgebreider dan gewoon een muziekconcert. De voorstelling heet Who the Fuck is Brit? Ja. Dat heeft alles te maken met jouw levensverhaal eigenlijk. Hè? Je was ooit Brit, je bent nu Sam. En heb je dat verwerkt in alle songs? Of ga je daar ook nog een verhaal over vertellen? Ja, de voorstelling en ook het album die daarbij horen, die bestaan uit 12 songs. Die allemaal eigenlijk gaan over die transitie en alles wat daarbij komt kijken. En de helft van die nummers worden gezongen door toen nog Brit. Want die zijn in 2018 al opgenomen. En de tweede helft worden door mijn huidige stem gezongen. En een aantal van de nummers ook door allebei. Dus ze gaan met elkaar in duet. En het vertelt gewoon het hele verhaal van die transitie. Ja. Hoe kijk je daar nu op terug? Was het een mooie, boeiende of een zware periode? Of van alles een beetje? Ik denk van alles een beetje, want ik ben heel blij dat ik de opnames heb. En dat ik dus ook het verschil zie met hoe ik me toen voelde en hoe ik me nu voelde. Dat is ook wel terug te horen in de liedjes. Maar het was ook wel een zware periode toen, absoluut. Nou, ik kan me voorstellen. Ik bedoel, daar zitten heel veel stappen in voor jezelf, maar ook voor je omgeving. Ja. Nou, je werkt ook nog in de muziek, dus maar dan ook muzikaal krijg je dus een heel andere insteek misschien, of niet? Ja, want mijn stem zou volledig gaan veranderen. Ja. Dus het was eigenlijk, toen we die plaat opnamen, helemaal niet zeker of we hem wel ooit konden afmaken. Want ik had misschien wel helemaal niet meer kunnen zingen, bijvoorbeeld. Dus dat heb ik ook wel allemaal opnieuw moeten leren. En ik had gelukkig een band die helemaal achter me stond. Dus we zijn al die tijd wel gewoon samen gebleven. Dat gevoel hè, van meisje naar jongen of man willen. Heb je dat al je leven al gehad of heb je dat later bij jezelf ontdekt? Ik heb het wel later pas ontdekt, maar dat was ook omdat ik voordat ik het ontdekte nooit dacht dat het een optie was. Dus ik voelde altijd al wel, er klopt iets niet, maar ik kon er niet zo goed de vinger op letten of de vinger op leggen wat het was. Tot ik dit tegenkwam en toen dacht ik, ja, als dit bestaat, dan is dit het. Ja. En het is niet zo, maar ik heb wel eens vaker verhalen daarover gelezen. Sommigen nemen echt afstand van de oude ik dan. Hè? Maar jij niet, want Brit bestaat dus nog in je show. Ja, want ik denk in iedereen die je ontmoet bestaat ook nog hun vroegere zelf. Ja. Dus voor mijn gevoel voelt dat ook niet iets als iets wat ik helemaal zou willen afsluiten. Want het is ook niet dat er iets mis was met Brit of zo. Maar ik ben gewoon gelukkiger hoe ik nu leef. Ja. En heel dankbaar voor waar ik nu sta. Vooral. Met prachtige liedjes. Want je hebt een machtig mooi album gemaakt, vind ik persoonlijk. Even los van de inhoud. Uncle Sam is gewoon ook een echt... Ja, voor mij... wou ik jou vragen. Heb je dat in één keer geschreven? Of lagen dat soort liedjes eigenlijk al op de plank? De eerste helft heb ik dus als Brit nog geschreven toen. En toen had ik ook al de stukken die Sam zou gaan zingen ingevuld. Die heb ik later allemaal moeten herschrijven. Want ik wist natuurlijk helemaal nog niet hoe ik er 4, 5 jaar later over zou denken. En de tweede helft heb ik dan in die hele transitieperiode geschreven eigenlijk. Ja. Je gaat Hoge Zand doen, 29 maart. Dan 2 april Iduna in Drachten. Dat is een onderdeel van een grotere tour dus? Ja, we doen er rond de 23 geloof ik door heel Nederland. En het najaar waarschijnlijk nog de theaters in. Maar het is echt een supermooie voorstelling. Dus ik zou mensen zeker uitnodigen om te komen. En ik kan het absoluut ook aanraden. Hoe zijn de reacties tot nu toe? Heel goed. Ja, heel goed. Er komt eigenlijk een heel divers publiek op af. Dus er zijn ook echt de mensen die zelf met genderproblematiek worstelen. En die voelen zich heel erg gezien en begrepen. En zien ook dat het dus ook goed kan komen. Maar er zijn ook heel veel mensen die met die problematiek eigenlijk helemaal niks hebben. En die gewoon de muziek heel mooi vinden. Of er toch heel veel van leren. Of zich ergens anders weer in herkennen. Ja, even los voor het verhaal. Zei ik al, het gaat ook om de muziek, de mooie liedjes. Maar hoe zie jij je toekomst? Bij Live de Leeuw in de band? Of een combinatie met je solo-carrière?
Ja, een combinatie. Ja, we zijn gewoon heel lekker aan de weg gaan timmeren. En de Lijf de Leeuwband is superleuk. En het project wat we nu spelen met Hoe de Fuck is Brit is superleuk. Dus ik denk dat we nog wel heel veel jaren door kunnen zo. Ligt hij nog bij Lijf de Leeuw op het podium of alleen bij deze theatershow? Ja, alleen bij deze show. Ja, Lijf de Leeuwband heeft 2 elektrische gitaren, 2 drumstellen. Dat wordt een beetje vol en hard. Ja, kan ik me iets bij voorstellen. Super tof dat je er bent. Nogmaals, Hoge Zand, dat is redelijk in de buurt, dames en heren. 29 maart. Zo geven we er nog kaarten voor binnen. En daarna nog in Drachten in Duna. Prachtige sale. Muzikaal, maar ook het verhaal inhoudelijk zeer om, begin er gewoon heen. Zo is het net stenen, maar erheen. En we jaren even live, want hij gaat nog even eerder litten. Dat hij fantastisch spelen kan. En ik zeg er even bij, je speelt nu solo, maar dan is het ook echt met de band, hè? Ja, dan zijn we met een 6-koppige band. En tijdens de voorstelling is dus ook Brit aanwezig op een groot scherm achter ons. Dus dat wordt allemaal live uitgevoerd. Heel bijzonder. Top dat je er bent. Dit is hem, live in Noardewyn. Sem Jansen. Grandma, she don't really know me anymore. Still, every time I visit, she will smile from ear to ear. It's hard to keep up talk when she cannot find the words, but she still sings along the songs she used to hear. Grandma, she don't really recognize my voice, 'cause a lot of things have changed since her mind began to close. But she will call me sweet boy and will laugh at all my jokes and asks, can I come, as I'm about to go. I will pick up my guitar and I will make her hold the words, and she will look me in the eyes as I'll strum a couple chords, and those blank eyes, they turn brighter as her ears begin to know all the songs I play. Yeah, the songs I play, and then she sings along. Da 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 da. Grandma, she don't really know my way of life. Feels that I'm related, so she doesn't really mind. And as I touch her hand, I will feel her grabbing on, and I'll be singing on. Yeah, I'll be singing family tree and church songs, and they don't, you've got a friend, and she will look me in the eyes, and I'll see from time to time that those blank eyes, they turn brighter as her ears begin to know all the songs I play, the sad old songs I play. Then she sings along. Da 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 da. Da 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 da. La da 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 da.
It's a day before your birthday, it's your second time around, and I cannot help to think back on that time. Oh, you weren't even born yet, but she was fighting for your life. Now here we are, you're talking about. Oh, I never thought I'd love you like I do. I'm seeing parts that I forgot about my youth. So if you ever need reminding, or you need a helping hand, call me up, for I am Uncle Sam. In the way that you are smiling, I see little bits of me I've lost some time ago. For the brightness in your eyes, there ain't no shadows I can't see, and I'd do anything to keep it so. But I know that you have demons of your own, and I can't keep them from you when you're grown. So if you ever just need loving, or you need a guiding hand, call me up, for I am Uncle Sam. Won't you play a little longer? Keep your mind a little younger. Don't you hurry, oh, just take your time. Make sure you shine a little brighter every day that you're around, 'cause there's no use in never living for today. One day you will be a grown man, and I might not be around. Maybe you'll have children of your own. Maybe you'll become a banker or a free man just like me, and never truly live by any rules. But however you decide to spend your time, make sure that all you do, you'll do with pride. And if you ever just need loving, or you need a guiding hand, call me up, for I am Uncle Sam. Call me up, for I am Uncle Sam. Starting up this busted car I ride. There ain't a backseat, so the dog is always laying by my side. Every morning when I drive, I'll be blinded by the light. Oh, the beauty of the morning sun. I've driven here a million times before. I never truly leave, and I keep coming back for more. I was born right in this town, this is where I wander around. Oh, the beauty of the morning sun. And when we're on the road, I'll miss it dearly, but I know I will return when time is right. This is where I'm supposed to be, where my spirit can run free in the beauty of the morning sun. When we're on the road, I'll miss it dearly, but I know I will return when time is right. Oh, this is where I'm supposed to be, where my spirit can run free in the beauty of the morning sun. There ain't no shame to live a simple life, 'cause what more could I ask for than to have some peace of mind? And that is what I find as the golden fields they shine in the beauty of the morning sun. And I have seen the seasons round me changing, and they have seen me change as well. Sometimes the skies they will turn gray, but I know there'll
I'll be walking in the morning sun, and the birds will sing their song, and I'll gladly sing along in the beauty of the morning sun. Bijzonder verhaal. Sem Jansen komt dus naar Friesland daar. Drachten. Ik doe nog even in de agenda als het zelf kist in ieder geval. Ja, dat wie ooit een zij en is nou een hij. En daar zit dus een heel verhaal omheen. Echt muzikaal. Dus nieuwsgierige muziek in ieder geval in deze aflevering van Noardewyn. Dat geldt ook voor de man die wel eens een keer eerder de gast had met een hele band. Hij is weer on tour. Hij werd in Zwitserland. Ze werkt weer in Amerika. En wat had hij een geweldige cv. Een van de betere blues artiesten die ik ooit meemaken had. Mr. Phil Gates. Welcome to the show. How are you doing? I'm doing good, Willem. How are you, man? Oh, I'm great. And great to have you here. Thanks. It's good to be back, man. It's been a couple of years, but it's super fun to be back, so I appreciate it. It's cool. Who's in the band? Oh, these guys are great. Right? So on bass, I have Mr. Peter Swikert. Yay, applause, applause. Yeah, right. On drums, Tom Wagner. Yay. Uwe Rode on the keys. And I am your court jester. My name is Phil Gates. This is a Phil Gates band. You moved from Switzerland back to America. Why? Yeah, well, as everyone in the world knows, COVID stopped the world. And we were actually on tour in Holland the weekend COVID happened. And we had to cancel the show to get back home to our countries before the borders closed. So then, you know, when the world stopped, I was like, okay, I need to go to where I can get started again and get a new thing going. So I went back to the States, and it's a lot of fun there. But I also kind of like coming over here. So I come back over a couple times a year to play. A little bit back to basic. Yeah, I think kind of the world kind of had to, and it was a good opportunity to do so. I've been talking with a lot of colleagues about it. It's in a bad way, it ruined the world in a lot of ways for many industries, but in a good way, it's an opportunity to start with new ideas also and kind of leave some of the bad ones behind. So when it comes to playing style, what I'm writing, booking, touring, how the business works, all that can have new ideas now, I hope. You know, and I think it's fun though. Still full of energy. Hij werd dus in Zwitserland in verband met de corona. Dat weer tijdens een Nederlandse tournee overigens. Toen ging het echt al hier op slot. Toen is hij weer omgegaan naar Amerika. Nou ja, de reden maar duidelijk wijzen. Ja, dat had een negatieve kant. Maar het positieve is dat je weer op nul beginnen kan. Met nieuwe ideeën en fresh energy. Zodat hij dat dan neemt. En nou ja, dat brengt hem nou ook weer hier in Nederland. Your last album, Take a Moment. Was it a COVID album? Yes, actually it was. Yeah, actually... The borders closed, right? And all of my equipment is with the drummer in Germany, and I'm in Switzerland. Okay. Yeah, so it was definitely a COVID record. We were recording in both countries and watching each other do the sessions with Zoom and stuff like that. So I'm watching them in Germany play, and I'm in Switzerland. Yeah, it was crazy. But yeah, that was definitely a COVID record. And it worked out well, though, I think so. And it was it got onto the Grammy ballot, so that was kind of fun. Didn't get nominated, but it was nice to be on the ballot and be included with all the cool cats. And now working, I heard, for the 13th album? Yeah, this record I'm working on right now that Uwe and Tom have played on is my 13th record. Whoa. Yeah, it's a lot of fun. I try to put out one every year and a half, but because sometimes I get a little stretched. But yeah, but this one's going to be a fun one. It'll be kind of more blues-ish. I do a lot of funk, a lot of soul, a lot of stuff like that. But this one's kind of a little bit back. The 12 Rhythms was everywhere. It was all kinds of genre. And then we did a live record in Romania a couple years back. But this one is kind of more of a studio record. And I think everybody's going to dig it. Vorige album, Take a Moment, weer echt een COVID-album. Allerlei apparatuur en verschillende locaties. Nou goed, dat is al je slagen. Prachtig album trouwens, zit ik hem er even bij. Hij is nu bezig met zijn 13e album alweer. En ja, dat werd echt een bluesy album. About the blues, you know. People talk about it and it's always the same. But is the blues still surprising you as a genre? Yeah, I think it is because, you know, I think blues gets kind of put into a pocket of like, you know, oh, the blues, ba-da-da-da. But if you go back to even, you know, the beginning of the blues, there was jump blues, there was dance blues, you know, songs like Shotgun and all these cool tunes, right? So I think that there's a bigger palette of things that's more acceptable now with a lot more fusion guys getting into blues. And I think the people have gotten over it's going to be rock and roll, you know? And I mean, and it's really not. It's just a different version of the blues. And not to take too long because I know you have to repeat this, but when Buddy Guy
first started, after he played with Muddy Waters, he's playing through a Marshall amp, he's playing with distortion, he's playing by his head, you know, and people are going, oh, the blues is over. And now he's one of our best legends. So I think it just tends to grow, and I think it's growing again. Did you play with him? I've worked with Buddy Guy. I didn't play on stage with him, but I have worked with him. I was a toniker. I was doing sound, actually, for him. Yeah, I worked with him for a few shows. It was a lot of fun. We had some good times hanging out. About the album, do we have a planning? Do you know when it's going to be released? Yeah, hopefully I'm going to get it. We want to do a fall tour, so I want to get it done by end of summer. So most of the tracks are kind of basically done. So now it's just sometimes I write a record from the music side, and sometimes I write it from the story side. So this one was from the music side, so I have to figure out what stories I want to tell. So I think I'll get that cut out by the end of summer. We'll get it done and be ready for the fall tours. Come back again, please. Thanks so much, Willem. I appreciate it. And I won't let you go because they're gonna play here in the studio. Noardewyn Live, mij, Phil Gates en zijn band. You drive me crazy, baby. You know you do. When our eyes first met that day, then we were through. It's the way you rock me, baby, and the way we roll. You flip me out, honey, now, heart and soul. We never had a chance, now we're under a spell. Could this be heaven or a highway straight to hell? Here's the plan for right now. Here's what we're gonna try. Let's have a little fun now, baby, between you and I. I'm gonna tell you once. I'm gonna tell you twice. I think you better come along with me. Come along with me.
come along with me. Wat een artiest en wat een muzikant had hij mijn naam, hè? Phil Gates. Uit Amerika dus met zijn prachtige bluesmuziek. We gaan nog een live nummer hier in de studio. Ik zeg eerst bedankt voor het zien, bedankt voor het harkje. Dit weer Noardewyn live na je weken, ben we er weer. En dit is hier nog één keer, Phil Gates. Sunday morning comes to me, it's always such a laugh, 'cause I'm supposed to be thankful for all the things I have. But how can I be thankful for all this misery? It's a long, long way to show when I'm so far out at sea. Clouds overhead and a cold blue moon, and I'm sailing in the shadow of the blue. I loved and I've hurt, I felt joy and I felt pain, and each day I want some sunshine, but all I get is rain. To find a woman who can understand my ways. I guess it's hard to understand when I'm gone so many days. Clouds overhead and a cold blue moon, and I'm sailing in the shadow of the blue. Got the loving that I've seen some others have. Maybe it's all my fault, but I love the best I can. I'll tell you one thing, people, and this I know for sure. If she could have understood me, I'd have loved her forevermore. played all over the world like I play for you right
Play the blues 'cause I get to get loose and it heals my soul somehow. Chicago blues is my north, funk and soul my east and west. The compass spins as I sail the trade winds to survive's my biggest test. Clouds overhead and a cold blue moon, and I'm sailing in the shadow of the blues.